Dat werk in die looierij, dat was niet zo eenvoudig, want dat was nogal vrij zwaar werk. Als kind zijn het toch zeker, als je jongen zijn, dan waren het wel niet dat je het zwaarste werk achter elkaar moest doen. Maar het was toch ook wel, als je daar ook alweer in het najaar kwam, dat het heel koud was en dat je dan toch buiten moest werken. En dat je dan dikwijls nog wel eens koude handjes had, dat je maar een jongen was van een jaar of 13. Maar daar werd niet naar gevraagd, want het was gewoon, hoe baas was er, hoe vader werkte ook zo. En dus jij werd ook aan de gang. En dat je dan toch ook wel eens, nou, dat de tranen harder waren als het lachen natuurlijk, want dat je daar aan het werken was. En dat de handjes voor het zozeer deden, want ze waren toen nog niet zo ontzettend groot. Maar ja, je waren het heel gewoon, of je vond het heel gewoon, om door te eenvoudig. Hoe baas was er ook bij. En die zat naast toe, of wij werkten naast toe.